Hoe groot is de opluchting? Heel groot. Ja, als je slecht speelt en wint is altijd is lekker. Maar ja, dan zal je heel veel beter moeten na aanstaande zondag tegen NAC dan. Maar ik denk, ja goed, een overwinning is altijd wel even lekker voor ons. Ja. Je zegt slecht. Was het misschien wel de slechtste uitwedstrijd of de slechtste wedstrijd voor jullie dit seizoen? Nou, dat weet ik niet, want we hebben nog een aantal wedstrijden gespeeld waar we eigenlijk ondermaats hebben gefunctioneerd. Heb je het wel eens gehad dat je zo moeilijk elkaar kon vinden? Ja, het ging heel stroef. Ik denk, ja goed, we hebben denk ik geen kans weggegeven, dat wel. Maar ja, goed, in balbezit was het gewoon heel slordig. Dus daar moeten wel heel veel verbeteringen in de aankomende zondag. Voor jou nog een speciaal gevoel deze wedstrijd winnen. Vorig jaar was jij de matchwinner. En het is je oude club. Hoe voelt het nu? Ja, natuurlijk. Het is altijd fijn en leuk om hier terug te komen. Een goede periode gehad. Ja, toch altijd wel bekende gezichten gezien. Leuk even om een praatje te maken. En ja, goed, uiteindelijk op het veld is het gewoon, dan ben je van MVV en dan ga je er gewoon voor die 3 punten. En dat is gelukt. Was het misschien toch ook wel iets moeilijker nog vanavond? Omdat Top Os net die wedstrijd had gehad tegen Cambuur, de 1-8. Hoe hebben jullie je daarop voorbereid? Ik denk gewoon hetzelfde als elke week. We moeten gewoon altijd naar onszelf kijken. Tuurlijk, ja, goed, je weet, als ze van Cambuur 8-1 verliezen, dat ze extra geprikkeld en gemotiveerd zijn. Maar we moeten vooral naar onszelf kijken in de situatie waar we nu zitten. En gewoon elke wedstrijd 100% kunnen geven. En ja, als je ziet het spel, ja goed, dat moet vele malen beter. Jullie doen jezelf ook nog tekort hè? In de eerste helft met Brian Smeets. Dan verzuim je op voorsprong te komen. Jij had nog een buitenspelgeval. Dan lukt het allemaal net niet. Maar ook de daadkracht is wat tekort. Nou, ik denk aan de energie en de wil om de wedstrijd te winnen vond ik denk gewoon goed. Dus ik denk daar kan niet in liggen. Maar ik denk gewoon in nauwkeurigheid. Afstemming op elkaar was gewoon heel slordig en dat moet eruit. En dat weten we. Ja, gewoon niet goed. We zitten ook in een fase waar het niet altijd 100% en altijd lekker gaat. Dus daar moeten we doorheen. En we weten, er zitten genoeg goede voetballers voor ons elftal. En ja goed, ik denk dat komt vanzelf weer terug. Ja, vanzelf komt het niet zo gauw, denk ik. Maar je moet er hard voor werken, wat je al zegt. Waar is dat mijnstreekduiveltje gebleven van een tijdje terug? Die jij was, zo fel. Goed, aan mijn energie denk ik dat het nooit ligt. Je moet uiteindelijk moet ik weer vertrouwen opdoen. En samen met het team gaan functioneren zoals het was. En dat heeft wel tijd nodig. Maar goed, we moeten er gewoon elke week, elke training alles aan doen om weer beter te worden. Hou je die basisplaats vast voor je gevoel zo? Uiteindelijk moet ik ook in mijn effectiviteit beter, tuurlijk. Ik ben niet voor niets aanvallen, dus ik moet doelpunten en assisten gaan leveren. Allee, ja, goed, je bent uiteindelijk ook afhankelijk van spelers van achter je. Maar ja, goed, het begint bij 100% inzet en dan moeten we stap voor stap door. 3 punten is super positief. En voor de eerste keer de nul gehouden. Hoe was dat in de groep? Nee, ja, goed, uiteindelijk 3 punten waren voor ons erg belangrijk. Dus daar kunnen we op verder borduren. Maar ik denk verder niet veel. Ja, en de clean sheet, de eerste clean sheet, deed dat niks met jullie? Tuurlijk, ja goed, we hebben niks weggegeven. Maar ja goed, ik denk dat we vooral echt naar onszelf moeten kijken, ook naar het veldspel. Goed, 3 punten en voor de rest snel vergeten. Hoe hongerig zijn jullie nu naar de tweede overwinning in de Geuzelt? Komende zondag tegen NAC? Heel hongerig. Ik denk dat het hard nodig is dat we weer een thuiswedstrijd gaan winnen. Tuurlijk, je hebt een zware wedstrijd tegen hem achter de rug. Je weet dat het gaat niet makkelijk, maar er stond weer een elftal. Alleen dat moeten we nu aankomende zondag weer laten zien. En hopelijk met de oude Mart die we kennen van vroeger. Klopt, yes.